Ja, ik vind het heel leuk. Ja? En het is hier heel mooi en je kan ook boven water zien bij otters en ook allemaal vissen. En wat vind je nou het mooiste hier, hè? Ja, daar is een boord en dan kun je op een knopje drukken en dan zie je iets heel grappigs. Ja, ik vind het altijd nog wel even geweldig om hier te kijken. Ja? Ja, gewoon de humor die er ook in zit. Een bootje waar je onder water ziet dat iemand zit te poepen op een wc. Ja, dat is altijd wel even hilarisch weer. Het is een pracht natuurlijk. Hè? Wat vind je er zo mooi, hoor? Het onder water leven, hoe ze zien hoe alles leeft onder water. En ja, voor die band natuurlijk geweldig. En wat vind jij nou het mooiste? De opgezette dieren. Die opgezet zijn. Zijn ze niet eng? Nee. Je had begrepen dat de tentoonstelling verdwijnt? Ja, had ik gezien. Ja. Wat vindt u ervan? Dat vind ik wel jammer, maar ik begrijp dat hij ook weer open gaat over een jaar. Dus ik kijk er naar uit. Ik vind het ook wel leuk dat het vernaaid wordt, maar het is ook wel jammer dat hij er dan net is. Het is natuurlijk nog wat ouder, maar het mag wel eens een keer weer uppimpt worden.